vandaag hier op de conferentie. We hebben uw inleiding gehoord. Toch een paar interessante punten. Als we dus laten kijken naar de Antillianen. Hoe de Antillianen performt in de Nederlandse gemeenschap. Dan moet ik zeggen, als Antilliaan ben ik heel trots om dat aan te horen. Dat kan ik me voorstellen. En tegelijkertijd zou je ook zo bezorgd moeten zijn. Kijk, omdat een deel van de Antillianen doen het gewoon goed. Antillianen die hebben het, tenminste de eerste Antilliaanse migranten, die hebben het altijd goed gedaan. In de jaren 60 hadden Antillianen zo'n goede naam hier, dat de Nederlandse regering zelf heeft overwogen om Antilliaanse migranten naar Nederland te halen. We horen een gegeven ogenblik, ik sprak recentelijk nog met een Nederlandse politicus die in de jaren 60 gestudeerd heeft. En hij zegt, toen noemden ze de Antillianen de lopende encyclopedieën. Gegeven kreeg je een verschuiving. Ja. Als we nu kijken naar de bewegingen tussen de Antillen en Nederland, gaan er meer terug dan dat er komen. Ja. Maar zij die teruggaan zijn de hoger opgeleiden. En zij die terugkomen, die zijn de sociaal zwakkeren. Ja. Wat kunt u ons daarover vertellen? Ja, nou kijk, in de jaren 80... 90 heeft de Antilliaanse migratie, zoals dat heeft zich gedemocratiseerd. Dus dat betekent dat je niet maar één soort groep krijgt, maar dat je een brede laag van de bevolking krijgt. De Antilliaanse migratie van de jaren 90, 80, 90 had ook te maken met de sluiting van de raffinaderijen. Dus je krijgt dat daar armoede is ontstaan, of de armoede daar dieper is geworden. En de enige uitweg voor heel veel mensen was om naar Nederland te komen. Want hier is je bestaanszekerheid in ieder geval veel beter gegarandeerd dan op de Antillen. Maar wat je krijgt dan ook mensen die laag geschoold zijn tot geen scholing hebben. Je krijgt moeders met kinderen waar ze geen toezicht op kunnen houden. Dus waar het toe leidt is dat de naam van de Antillianen of de beeldvorming over Antillianen is verslechterd. Deels omdat mensen geen werk hebben, mensen geen werk kunnen krijgen. Er gaan veel jonge mannen gaan fouten. Dus die komen in de criminaliteit terecht. Maar als we het tot de arbeidsmarkt houden, kijk, als je laag opgeleid bent, als je geen goede startkwalificatie hebt, dus dat je diploma's niet goed zijn, dan moet je genoegen nemen met banen die voor laaggeschoolde mensen bestemd zijn. Mag ik gegeven ogenblik kreeg je de grote stroom, de jaren 60. Kregen dus de positieve Antillianen, tenminste de goed participerende Antillianen, de goed deelnemende Antillianen. Bent u met me eens als ik zeg dat de integratieprogramma's er niet op ingespeeld hebben om de behoefte te bepeilen wat voor programma's men moest hebben? Want de Antillianen deed dat toen de tijd heel goed. Ja. Dus men had geen signaal dat men wat moest doen. Nee, kijk, men loopt niet vooruit op zaken die er zouden kunnen misgaan met integratie, omdat men er gewoon van uitgaat, en dat is zelfbedrog, van ze zullen niet komen. Dus waarom zouden we op vooruit lopen? Waarom zouden we erop inspelen? En als men erop moet inspelen, dan duurt het veel te lang. Dat is het eerste. Het tweede is denk ik dat men veel te weinig naar kennis die er binnen de gemeenschap is, dat men daar veel te weinig van gebruik maakt. Betekent dat veel meer zou moeten gebeuren. Wij zeggen altijd, maak je programma's voor jongeren, moet je jongeren bij betrekken. Ja, maak je het voor Turken, voor Marokkanen, moet je hun erbij betrekken. Ja. Ik zeg altijd, het is moeilijk of het is onmogelijk om 2 Nederlandse mannen achter een bureau te laten bepalen dat een Turkse vrouw voortaan op de fiets naar de markt moet. Dat werkt niet zo. Ja. Je moet de groep erbij betrekken, anders is het gedoemd tot falen. Ja, zeker. Ik vind dat je de groep erbij moet betrekken. Want er moet een wisselwerking plaatsvinden, er moet uitwisseling van kennis zijn. Dat mensen tegen je zeggen, dit werkt volgens ons niet, zo probeer dit. Of wij zouden het zo aanpakken. En dan botst het. Maar waar het om gaat bij die botsing is dat je je kennis aanscherpt. Dat mensen je zeggen van het werkt niet, dat betekent dat je ook nadenkt van, goed, als het niet werkt, dan moet ik dus iets anders gaan. Betekent dat er heel veel werk aan de winkel is? Ja, zeker. En de groepen moeten erbij betrokken worden, als het nou Marokkaan, Turk of wie dan ook is? Zeker. Ja, want ik denk van, als je niet ingrijpt in de situatie die nu is ontstaan met Antilliaanse jongeren, zowel jonge mannen als jonge vrouwen, het zijn mensen die
ouder worden. Die opgroeien, ouder worden, maar die ook kinderen krijgen. En we weten uit onderzoek dat heel veel ouders hun positie overdragen op hun kinderen. Ook al zouden ze dat niet willen, maar die ouders missen nou eenmaal het netwerk, de backbone, de wegen om te kunnen slagen in de maatschappij. Dus ze kunnen hun kinderen die kennis ook niet geven. Veel werk, veel samenwerking. Je moet het samen doen, bundelen. Eenheid maakt macht. Als je dat niet doet, is het altijd divide et impera. Dan wordt het tegen jou gebruikt. Dus we moeten ook vaker samen gaan werken. Er is nog heel veel te doen. Het laatste woord is nog niet gezegd. Nee, zeker niet. Nee, en ik denk ook voor de Antilliaanse gemeenschap zelf. Wat mensen of wat organisaties vooral moeten doen, is zich over hun eigen toko's heen zetten en denken van, dit gaat niet meer om ons belang, dit gaat niet meer om onze organisatie, maar dit gaat om het belang van de Antilliaanse gemeenschap. Daar moet je aan werken. Ik zou u vragen om terug te keren, omdat u dat hebt gezegd, Juist. denk ik dat je hem dan moet vragen van, kijk, als er zoveel organisaties zoveel geld hebben gekregen en het probleem is niet opgelost, dan is er kennelijk toch iets mis. Ja. Want kijk, uiteindelijk als je geld krijgt, ga je in de bureaucratie zitten van rapporteren dat je het goed suspendeert. Maar je communiceert dan niet met de groep, want de groep weet niet wat er vandaag is. Nee, en dan zeggen mensen tegen je van, jullie hebben geld gekregen. Oké. Betekent dat we zien dat vele organisaties heel veel geld gekregen hebben in het verleden. En als we kijken wat er eigenlijk opgelost is, dan moeten we toch negatief antwoorden. Betekent dat iets niet goed gegaan is? Nou, wat is misgegaan, denk ik, is dat er een bureaucratie is ontstaan en dat mensen door hun subsidiegevers niet goed in de gaten worden gehouden. En dan gaat het er niet om dat ze geld in hun eigen zak steken, maar als ik een overheid ben en je bij mij een aanvraag indient, dan ga ik jou dwingen om mij maandelijks, halfjaarlijks te zeggen, dit heb ik met het geld gedaan en dit zijn mijn uitkomsten. Constante monitoring. Wat zegt u? Betekent dat een constante monitoring? Jazeker. En die organisaties moeten ook gedwongen worden om alles wat ze doen, dus alle trainingen en wat dan ook, om die ook te monitoren. Wat hebben we bereikt met het geld dat de overheid, gewoon waar u en ik geld aan overdragen. Wat hebben we daarmee bereikt? Want dan kun je ook zeggen van, dit heeft gewerkt en dit werkt niet. En datgene wat werkt, gewoon je evalueert wat werkt en niet werkt, waardoor je in een volgend project veel sterker bent. Veel beter kunt handelen. Maar ik denk, wat er mis is met dit soort organisaties, is dat ze niet kritisch zijn over zichzelf. Maar dat ze ook direct denken van, als ik tegen de overheid zeg, van het is mij niet gelukt, dat de overheid zegt, oké, dan krijg jij van mij nooit meer geld. Maar ze beschrijft wat er is misgegaan en beschrijft ook direct wat je dus beter kunt doen. Ik denk dat als je een programma uitvoert, dat je ook bij je doelgroep het oor te luisteren moet leggen. En het is natuurlijk zo dat een organisatie soms meer kennis heeft. En dan is het meer theoretische kennis. Maar je moet ook naar de mensen toe die een ander soort kennis hebben. De dagelijkse kennis, de alledaagse kennis. En daar moet je ook aan luisteren. Als je programma's ontwikkelt, moet je ze niet voor mensen ontwikkelen, maar je moet ze met mensen ontwikkelen. Dat is heel belangrijk. Doelgroep erbij betrekken. Zeker, ja zeker. Anders sla je de plank mis en je schiet je doel voorbij.